Bij het hoofdkantoor van Beelen in Harderwijk staat de nieuwe Volvo FH Notenboom zwaartransportcombinatie met een forse machine klaar voor een rit naar kranenbouwer STC in Coevorden. Er staat de CAT 390, waar Willem van den Nagel de machinist van is. Die staat nu op de dieplader. Zoals die nou staat, 4,5 meter. De rupsen zouden nog verder naar binnen kunnen. Maar dan blijven de bordessen wel uitsteken. De bordessen, de loopplanken, zeg maar. En die staan op 4,5 meter. Ik heb ondersteuning van twee begeleiders. En die heb ik echt nodig voor dit transport. Hier de dam af is al een klein probleempje. Gisteravond zijn we hier aangekomen en vandaag rijden we hem dan verder. Het is echt krap. Het past net. In dit geval stond er een blauw autootje aan de linkerkant en iets verderop stond een aanhanger. Ja, daar zul je toch tussendoor moeten. Dat blauwe autootje weet je niet van wie of die is. En de aanhanger, de chauffeur was niet in de buurt in ieder geval, want de aanhanger stond zonder volwagen. Ja, en dan moet je even rustig aandoen. En dat is nou wel lekker met deze auto. Met de kruipversnelling kun je heel rustig manoeuvreren. En echt op tijd sturen. Ik heb hem omhoog moeten zetten omdat we op een rotonde de ruimte nodig hadden met de stoepen en dat soort dingen. Gemeentes die hebben bedacht om te zorgen dat niet iedereen de berm gaat misbruiken. Om, ja, wij noemen dat varkensruggen, neer te leggen. Die kunnen wel eens goed irritant zijn. En helemaal nu, omdat je natuurlijk de kraan zo laag hebt staan, dan moet je er wel eens eentje meenemen. Het is even niet anders. Normaal gesproken is de rijhoogte onderzijde vloer. Met mijn dieplader ongeveer tussen de 15 en 20 centimeter. Tijdens het rijden op de snelweg en je weet dat je de ruimte ervoor hebt, dan wil die ruimte wel eens lager gezet worden. Dat lager, dat houdt wat meer stabiliteit, want je bent natuurlijk met de dieplader ook wat lager. En het is natuurlijk voor de hoogte. Wij komen dan met deze kraan, als we hem zo vervoeren, komen we op 4,9 meter uit. En dat is natuurlijk voor in Nederland wel een ideale hoogte om te kunnen rijden. Eenmaal op de snelweg zit de vaart er goed in. De begeleider voor en die aan de achterkant zijn daarbij de extra ogen voor Ronnie. Ik denk dat ik er ook even één strookje voor rechtdoor bij pak, Maurice. Dus twee links en één rechtdoor. Om te zorgen dat ik die kont vrij hou. Ja, dat is goed. Ik hou gewoon dicht. De begeleiding die de auto die voor mij rijdt, die zorgt dat ik op tijd weet of er wat op de vluchtstrook staat. Omdat ik natuurlijk nu voor de helft gebruik moet maken van de vluchtstrook. Kan hij op tijd aangeven of ik nog een strookje naar links zou moeten. Om vangrailtjes heen te gaan die dichter naar de weg toe geplaatst zijn. Of als er een auto staat met pech of dat soort dingen. En de auto achter mij die zorgt dat ik dan de ruimte ga krijgen. En die controleert voor mij, omdat ik daar geen zicht op heb, de achterkant van de dieplaaier. Of ik daarmee geen palen of dat soort dingen omver rijd. Maurice, pak hem er even bij als je nog kan. Ja, ik heb hem. Ik kreeg een waarschuwing van de voorste begeleider dat er bij het tankstation een personenauto aankwam rijden. Die waarschijnlijk met ons uit zou komen. Die misschien niet helemaal door heeft dat ik met mijn rups ook over zijn invoegstrook natuurlijk heen zit. Dat hij dan de ruimte heeft en niet vasthangt in de rups van de kraan. Na het stuk over de snelweg dienen de smallere wegen richting eindbestemming zich aan. Hier wordt de maximale stuurcapaciteit van de combinatie ingezet om de bochten te nemen. De achterste vijf assen van de dieplader, dus het achterdek zeg maar, die assen die kan ik besturen. Op het moment dat ik een langzame rijsnelheid hou, dan kan ik blijven sturen. Zodra ik boven de 20 km per uur kom, valt die sturing automatisch weg. Dat geldt ook voor het op en neer van de dieplader. Ik moet dan wel even uitstappen, een knop induwen. Op het moment dat ik die knop ingedrukt heb en ik kom niet boven een bepaalde snelheid, kan ik ook vanuit de auto de dieplader omhoog zetten aan de voorkant en links en rechts achter apart omhoog. En dat maakt dat ook deze hindernissen in de weg geen problemen opleveren. Ja, goed zo. Ik denk dat we hem in één keer halen, anders moeten we één keer op trekken. Eenmaal op de eindbestemming wordt met behulp van de begeleider de combinatie achterwaartse terrein opgereden. Daarmee zit dit deel van de rit erop.
We staan nu bij STC op het terrein. Dat betekent dat we hier de kraan moeten gaan lossen. Dat betekent de dolly voor de dieplader weghalen. Waardoor of de kraan over het smalbed heen eraf gezet kan worden. Ik kan hem zelf bedienen. Ik vind dat dat bij dit werk ook een beetje hoort. De kraanmachinist is er niet altijd bij. Het schranken, je moet een keertje opdrukken. Om de rupsen goed in de lijn te zetten met de dieplader. Dat moet je zelf kunnen. We leggen hout onder de rupsen. Om te zorgen dat als ik de dieplader laat zakken, de kraan vrijkomt van het bed. Waar hardhouten blokken tussen liggen. Die hardhouten blokken kunnen er dan tussenuit. Komt de kraan vanzelf naar beneden toe en dan kan die gewoon van het dek af. Van dat hout blijft niet veel over. Maar de CAT 390F staat op het pad en is gelost. Nu alles weer klaarmaken voor de terugreis. Alles weer bij elkaar zoeken, alles weer opruimen waar het hoort. Het makkelijkste werken voor de volgende keer. Dan hoef je niet te zoeken. Het is je hardhouten blokken terugleggen. Het is nou natuurlijk de eerste keer geweest dat deze kraan op deze dieplader gestaan heeft. Je hebt altijd extra spul bij je. Om zeker te weten dat je niet misgrijpt. De auto is echt wat we ervan verwachten. De dieplader was aan het begin even wennen natuurlijk. Omdat je een heel ander soort dieplader hebt dan dat je had. Perfect. Ronnie en de combinatie zijn daarmee gereed voor een volgende klus. Kijk voor meer informatie ook op onze website.